Nou, er komt vanzelf zwart doorheen nu. Dit is zwart. Oh ja. Maar, kijk, dat doe je handschoen. Oh jezus, ja. Kunst maken is niet leuk. Voor amateurs is het leuk, maar en daar heb ik geen minachting voor. Maar ja, die vinden het leuk. Maar ik vind het helemaal niet leuk. Ik doe liever niks. Maar ik ben een huisvlover, ik schilder me gek. Ik heb een voorkeur voor grote, indrukwekkende dingen. Waarom, weet ik niet. En soms zijn hele kleine dingen die ik ook prachtig vind. Maar in het algemeen heb ik een voorkeur voor grote formaten, ja. Schilderij ook. Ik ga van de vorm uit. En daar reageer ik op. Die reactie is natuurlijk verschillend. Maar ik reageer op die vorm. Daarom wil ik een consistente vorm hebben die niet afwijkt. Draaien. Hop. Maar ik denk niet dat ik veel aan toevoeg, hoor, want die twee vind ik genoeg eigenlijk. Ja. Oh ja. Die vind ik eigenlijk wel mooi, maar komt het over, denk je? Ja. Dit vaag uiteraard. Maar in ieder geval... Ja, wat nu nog nat is, dat wordt wel echt blauw. Ja, en dat laat ik maar zo. Armando is een van de wichtigste naoorlogse kunstenaars van Nederland. Hij is schilder, beeldhouwer en acteur. U sneuvelt? Dat moet u niet doen. U bent dood en dat is akelig. Jongens. Maar Armando is ook filmmaker en violist en dichter. Schilderen, dat doet de 82-jarige Armando nog alle dagen. En zo'n te peermannen werkt hij ook aan een grote collectie vazen van keramiek. Iets wat nijfarm is. Armando wil namelijk weten wat er bad met zijn glazuurtekening onder de extreme temperaturen van een oven. Het project is geïnitieerd door conservator Ank Trumpy van Keramiekmuseum Prinsessenhof in Ljouwert. Een van de kwaliteiten van de keramiek van Armando vind ik is dat hij het glazuur helemaal het glazuur laat zijn. Hè? Dat is ook zijn grootste uitdaging in het werken met keramiek, denk ik. Dus hij laat de dikte van het glazuur zien. Dit vind ik zo'n bijzondere pot, omdat er heel veel dingetjes op staan. Ja. Maar ik ben zo benieuwd wat jij ervan vindt. Een mooie vorm. Ook, ja. Ja. Die grondkleur vind ik mooi. Maar die kleur erop is mij te kleurig. Hoe mooi ik het ook vind, hoor, dat is geen probleem, maar naar mijn smaak. Normaal, als je met kleuren werkt, zorg je dat de ondergrond licht is of wit, of in ieder geval niet de kleuren beïnvloedt. Er zijn natuurlijk mensen die dat wel doen, maar goed, het is vrij logisch dat je, zeker als je schildert en tekent, dat je gewend bent op het witte vlak te werken. En wat ik wel spannend vond aan Armando was dat hij die stap soms oversloeg nu en dat hij gewoon zei, ik wil op de pure klei glazuren. Wat natuurlijk helemaal niet zo handig is, want dan heb je met een korrelig, ruw oppervlak te maken, omdat het grote vazen zijn. Dus die zijn van chamotteklei gemaakt. Dus dat is geen porselein oppervlak. Het is een hele eigen methode. En hij noemt dat zelf dat hij respect voor het materiaal heeft. Dus hij kijkt wat het materiaal met zijn lichaam doet. Technische dingen ben ik heel slecht in. Ik ben technisch een analfabeet. Maar ze moeten me voorkouwen en dan kan ik creatief mijn gang gaan. Maar technisch, het interesseert me ook niet zo erg. Er zijn heel veel dingen die mij niet interesseren.
Jip. Ze zijn nog warm. Nu ben ik door het dolle heen. Ik zou het liefst morgen weer nieuwe keramiek maken. Ik wil niet meer in blauw. Ik wil alleen maar zwart of rood. Ja, in de Amstelveen. Ik weet het precies wanneer iets lukt. Wanneer iets goed is. Dat weet ik precies. Maar ik kan je niet uitleggen waarom. En wat er zo goed aan is. Maar ik weet het precies. Dat vind ik ook mooi. Doe die maar niet. Laten we die hier staan. Ja. Ik vind dat ik mezelf, ik vind het niet zo mooi wat ik zelf opgemaakt heb. Die zijn niet gemaakt. Okay. Dus die moeten vernietigd worden? Ja. Ja? Ja? Ja. Okay. En ze hebben dat het niet zijn schuld is, maar het is mijn schuld. Eenvoud. Ik streef altijd, denk ik, naar eenvoud. Het is eenvoud als Zweedse machinist. De expositie Het Ontembare Vuur is van 10 december al in Prinsessenhof in Ljouwert te zien.